Op het Draailand College werd vrijdag het nieuwe technieklandschap geopend. Een plek waar de komende jaren getimmerd kan worden aan het techniekonderwijs. Ja, dit is tot stand gekomen in de samenwerking tussen SPOV, het besturen van de basisscholen, en het Draailand. Draailand is weer onderdeel van LVO, Limburgs Voortgezet Onderwijs. En gezamenlijk hebben wij een nieuw technieklandschap neergezet. Dat wordt de TechHive Venray. Waarin we alles wat te maken heeft met techniekonderwijs, van basisonderwijs tot en met voortgezet onderwijs, dus VMBO en HAVO-VWO, allemaal samen hebben gebracht in één grote ruimte. Waarin eigenlijk leerlingen van groep 7 tot en met het einde van het gymnasium op het Draailand, klas 6, alles kan ontdekken en leren op het gebied van techniek. En is dat ook vooral om de stap kleiner te maken voor basisschoolleerlingen om hun techniek in te rollen hier op het Draailand? Ja, dat hopen we echt wel. En dat maakt die leerlingen samen met Hanke echt super enthousiast. En dan kunnen ze gelijk op het Draailand kijken, wat kan ik er dan mee doen later in een beroep. Dus als je hier de deur doorgaat, kom je gelijk ook bij de harde techniek, zoals we dat dan noemen. Metaal, bouw. We hebben ook ontwerpen, dus met computers. Dus ze zien dat dan gelijk, hoe enthousiast ze bij TED zijn geworden. Kunnen ze gelijk zien, wat kan ik daarmee in de rest van mijn leven. En die verbinding maken we ook echt heel actief. Dus die leerlingen gaan dan ook bij ons kijken. En onze leerlingen helpen hier ook weer mee. Ja, we zijn nu in het Expeditielab. Dat is een onderdeel van het technieklandschap. Hier komen alle groepen 7 op bezoek. En daarnaast komen daar eigenlijk alle basisschoolleerlingen op bezoek die in een bepaald thema of een project willen werken dat met techniek of wetenschap te maken heeft. Ja, dus is het voor jou dan tijd om die jongeren hier bezig te zien met techniek? Ja, onbetaalbaar. Als je die gezichtjes ziet, want we zijn al open geweest voor leerlingen. Als je die gezichtjes ziet die hier binnenkomen en allemaal met wauw, oh, wat mooi en wat tof. Ja, dat is het allermooiste geschenk wat je kunt krijgen. Nee, juist de afgelopen jaren is het aantal leerlingen dat voor techniek kiest is verdubbeld. En daarmee zijn we een van de weinige scholen in Nederland die dat voor elkaar hebben gekregen. En daar mag Venray wel heel erg trots op zijn. We gingen naar een groep van 30 en nu zijn het er 60 elk jaar die daarvoor voor kiezen in het VMBO. Maar ook in HAVO-VWO. Daar is ook steeds meer vraag naar de meer technische techniek. En dan bedoel ik echt de ICT en de IT, maar ook met media. En die toename is ook wat de bedrijven nodig hebben. En daar zijn we dan ook erg trots op dat die ook met ons dit samen hebben ontwikkeld. En de machines die wij hebben, die hier staan, komen ook van die bedrijven af. Zij weten wat straks nodig is om het beroep te kunnen uitoefenen. Dus zij vertellen ons, jullie moeten je onderwijs zo inrichten dat als de leerlingen bij hen komen, dat ze ook gelijk aan de slag kunnen. En dat doen we door stages. Onze leerlingen lopen bijvoorbeeld op het VMBO op de vrijdag al volledig stage bij een bedrijf. Ja, daar leren ze het gewoon en daar zien ze ook echt wat is er nodig in een bedrijf. En worden ze ook heel erg enthousiast van het onderwijs en het bedrijfsleven.